Beeldende kunstenaars hebben door de eeuwen heen hun melancholische stemmingen omgezet in kunst. En om die innerlijke gemoedstoestand vorm te geven, schilderden ze spiegels, schaduwen, oneindige verte, taferelen van aftakeling en dood. Een tentoonstelling in het Gentse Museum voor Schone Kunsten brengt nu zoveel zwaarmoedigheid samen onder de titel Het oorkussen van de melancholie. Bij melancholie is er een verlangen naar iets wat er eigenlijk nooit is geweest. Andere metaforen in elke eeuw, in elke periode, andere metaforen die naar voren geschoven worden.